is wat God wil. En u gaat het begrijpen na vanavond. De Murry, dwars door alles heen. God heeft je geroepen, niet een mens. Niet een mens. En hij heeft je speciale taken gegeven. En je moet je weer aanmelden bij broeder Bart. Aanmelden bij broeder Bart en broeder Roy. Aanmelden. Want je hebt een bijzondere taak van God gekregen om te doen. Breng die kleine meid daar voor me nog. Jezus. Neem maar die fokker, ja? Neem weer. Neem je ding weer. Misschien gaat ze niet aan. Prijs